Zo, daar zijn we weer. Inmiddels was het boekje klaar. Zoals we afgesproken hadden, gaan we nu beginnen met het bewerken van het kafje. Nou, ik heb bedacht, omdat het dus een vel was voor Sinterklaas schoentje te zetten, heb ik bedacht om een Sinterklaas albumpje van te maken. Met de foto's van onze kleindochters. Het Sinterklaasfeest was vorig weekend al. Hier in Simonshaven. Dus dat leek me leuk. Ik heb dus wat stukjes Sinterklaaspapier. Dat hebben we vast allemaal wel over. Hè? Van de rollen die Sint heeft achtergelaten. Hier ligt het een en ander aan materiaal. Ik heb de knipsels van het vel. Ik heb uit ook weer zo'n zo'n tijdschrift wat bij de supermarkten ligt. Zwarte Pietjes uitgeknipt. En Sintje. Deze komt uit de, niet uit de Allerhande, maar die van Jumbo. Ik heb een vel met Sinterklaas stempels. Wie zoet is, krijgt lekkers en dat soort dingen. Dus die kunnen leuk verwerkt worden hierin. Dus we gaan nu beginnen met het opmaken van het kafje. Oké, daar gaan we. Nou, ik ga in ieder geval een stuk papier uitknippen. Dus zorg dat je je materialen klaar hebt liggen. Schaar, lijm, wat pennen. En de lijm heb je uiteraard nodig om alles te kunnen beplakken. Even uitmeten. Ik sla er ook een klein beetje omheen. Voor deze. Vind ik wel erg leuk. Zo, dan wil ik hem even eroverheen leggen. En dan heb ik meteen de vorm van het kafje. En dan klik ik hem even uit. Inmiddels is mijn man bezig met de foto's uitzoeken die gemaakt zijn tijdens dit Sinterklaasfeest in Simonshaven. Dus, maar goed, ik ga hier dus mee beginnen. Dit wordt de kaf. Zo, inmiddels heb ik het kafje bewerkt, zowel op de voor- als de achterzijde. Je hebt dus gewoon het Sinterklaaspapier hergebruikt, of wat je nog over had. En tot nu toe zijn we dus nog helemaal gratis materiaal aan het gebruiken, of hergebruiken. Dus nu ga ik verder met het kafje. Ik heb het randje, ik ben een klein beetje rood, met een sponsje of met een stukje keukenrol even zo dat randje aangezet. Leg er wel even een velletje tussen, zodat dit de volgende pagina niet geraakt wordt. Je ziet dat ik al een stukje verder ben gegaan, laat ik zo zien. Dus nu ga ik beginnen met het ruggetje van het boekje. Want daar zie je natuurlijk al die deeltjes nog zo zitten die we aan elkaar geplakt hebben. Dat kun je doen met nog een stukje keukenpapier of inpakpapier te gebruiken. Of juist weer een accentuerend stukje papier. Bijvoorbeeld scrap materiaal, cardstock noemen ze dat. Of je kunt kiezen voor duct tape. En die hebben ze tegenwoordig ook in hele leuke kleurtjes. Dus ik ga even kijken wat ik in mijn pakje heb zitten. Ik heb inmiddels wat opgezocht. Ik heb van die leuke washi tapejes, wasi tapejes. En ja, Sinterklaas en zijn gouden staf natuurlijk. Dus ik heb het boekje even op de kant gezet. Ik meet dit even een beetje uit, zodat hij in het midden komt. En, ja, dit moet wel lukken zo. Dan leg je hem er zo op. Je veegt hem even aan. En hop. Even omvouwen. Je bijna zo'n gouden boekje. Dus je maakt je eigen scrapalbum. Voor degenen die daar niet mee bekend zijn, scrap is eigenlijk gewoon rommeltjes die je over hebt. Scrappapier, scrapstukjes van het een en ander. Vaak is het hergebruikt materiaal. Maar in Amerika is dat zo'n hype geworden jaren geleden. Dat het allemaal hele mooie papiertjes zijn te kopen in hobbyzaken. Er zijn echt hele lijnen voor gemaakt. Nou ja, zoals je ziet is dat best grappig zo. Ik heb er nog eentje bij.
Die glimt nog wat meer. Dus die, ik denk dat ik die hierboven een beetje nog een stukje erbij doet. En kijk, een klein goud accentje aan deze kant. Dat ga ik ook aan de andere kant doen. Ja, ik ben meestal van het wegscheuren en zo. Niet al te precies meer werken. Want je zult zien dat het gewoon hartstikke leuk wordt. Zo, dat doe ik ook aan deze kant. Huppakee. Nou, dit is in ieder geval de voorkant voor zover. Dus ik ga maar even wat dichterbij doen. Zo, als je denkt dat je je voorpagina, dus je kaft, klaar hebt, naar je zin hebt, dan zorg je weer dat er een dingetje achter ligt. En dan heb je ook weer zo'n flesje van de Crea Patch. Dat noemen ze ook wel Mod Podge. En dat is een beschermlaag voor over je werk heen. Dus smeer die er even overheen. Ik doe het gewoon altijd even zo. Dat er een flinke laag op komt te liggen. Weer met die kwast die je lekker schoongemaakt hebt. Kun je lekker overal voor gebruiken, zo'n grote kwast. En dan smeer je een mooie laag erop. Dat laat je drogen en dat doe je nog 1 of 2 keer. Dit is een matte lak. Die dus je werk beschermt. En het fijne is dat het is bioplastic. Zo, de voorkant is gedaan. Gaan we met de eerste pagina beginnen aan de binnenkant. Ik ga het werken nu met een gesso. Dat betekent dat je dus een laagje, net als zeg maar dat je grondverf gebruikt voor je meubels en dat soort dingen, is dit ook eigenlijk een eerste laag om de andere verf aan te brengen. Ja, dan verdwijnt inderdaad, daar staat hij voor. Even daar neerzetten. Dan verdwijnt inderdaad zeg maar het tekeningetje wat eronder zit. Zit ik niet, er zat nog wat rode verf aan mijn kwast, maar dat is niet erg. Zo. Nou, wat je dus doet is eigenlijk al de paginaatjes die je gemaakt hebt van dat knipvel van de schoentje zetten. Ga je voorbewerken. En ja, je kunt zeggen, nou ik vind het leuk om de achtergrond zo te houden. Maar het leek mij leuk om met in dit geval Sinterklaaspapier uit knipsels, uit tijdschriftjes. Gericht op 5 december. Nou ja, leuke foto's van je kindjes of kleinkindertjes. Die je dan in gaat plakken. Dit moet natuurlijk even drogen, voordat je straks weer verder kunt. Hier had ik al een stukje papier geplakt. Van een ander Sinterklaas inpakpapier. Dus die bewerk ik even een stukje mee. Want ik wil hem niet helemaal zo scherp laten zijn. Mag nog wat doorheen komen. Je krijgt een soort van matte laag. En die heb je nodig om daar weer verder op te kunnen gaan werken. Zo, dit is inmiddels wat verder gedroogd. Ik heb nog een leuk pietje erbij geplakt. Ik heb wat rode verf op een plastic sheetje gedaan, zakje. En dan ga ik gewoon met de vinger langs de rand. En laten we nou eens een leuk lief kleurtje groen pakken. Hoppakee, er komt een beetje veel uit. Het zijn goedkope flesjes. Ik kijk ook regelmatig bij de kringloop of daar niet toevallig wat aan knutselwerkjes liggen. Nogmaals, ik adviseer wel even een stukje papier onder je werk te leggen. Ik zal dit zakje even pakken. Of een stukje papier misschien. Hier even kijken hoor. Hier nog een stuk zinpapier. Dat maak ik er even onder om de andere pagina's te beschermen. En zo kun je dus schoonwerken. Kijk, want je ziet dus dat hierachter dit papiertje, want dat gaandeweg ga je dingen zien. Ik heb hier gewoon een pietje van geplakt, van dat kooptijdschrift.
Maar hierachter in een gele cirkel. Dus wat je kunt doen is dit accentueren zodat het lijkt als hier in de maneschijn staat. En zo zie je vanzelf het album, je pagina en je album vorm krijgen. Dit is mijn kafje geworden. Beetje het accent van Sintse kanten rok. Zijn mooie robijnenring uiteraard en het goud van zijn staf. Nou, de leuke tekst van het inpakpapier. Dus een pietje uit het kooktijdschrift van de supermarkten. Dus tot nu toe weinig nieuws gebruikt, behalve de steentjes en zo'n kantenkleedje. Die je dan eventueel misschien wel al in huis hebt. Goed, dan ben ik begonnen aan een pagina. Waar de Sint dus arriveert in Simonshaven. Was met een huifkar, met twee van die vuurtjes ervoor. Sint komt binnen. Hier is het wat beter te zien, de vuurtjes. Ik heb de foto 2 keer gebruikt. En hier zijn de meisjes die hem begroeten. Het papier heeft allemaal leuke tekstjes, dus wat je ook kan accentueren. Zie je, dat komt dan met een witte pen heb ik dat aangezet. Ik had wat stempeltjes van pepernootjes, dus die heb ik er overheen gedaan. Hier is weer zo'n pietje uit het kooktijdschrift. En wat gouden accenten. Het papier wat geaccentueerd, wat stempeltjes gebruikt. Dus om jullie een idee te geven, is dit een van de eerste pagina's. Hoor de wind waait door de bomen. Wat losse blaadjes die we gevonden hebben onderweg. En hier heb ik nog wat een accentje aangebracht in de vorm van schoorsteensteentjes. Pietje die bij de maneschijn staat. Dus zo hebben jullie al een idee van hoe jullie boekje zou kunnen worden. Nou, ik wens jullie allemaal veel succes. En eigenlijk ben ik stiekem benieuwd wat jullie ervan maken. Dus je neemt het papier, de velle papier van de supermarkt waar je een schoentje mee kan maken. Nou, alles is al besproken hoe je dat moet doen. En dan ga je hem leuk bewerken. Dus laat eens wat foto's achter. Zou ik erg leuk vinden. Bedankt voor het kijken en tot de volgende Crea. Doeg!